D66 heeft vragen gesteld aan het college van burgemeester en wethouders over het tekort aan pleeggezinnen en de problemen die daaruit voortvloeien. Wat was de aanleiding om deze vraag te stellen? Nou, de concrete aanleiding was onder andere de uitzending van De Monitor, die ook deels in Arnhem is opgenomen, waarin te zien was hoe er best wel wat knelpunten bestaan in de pleegzorg in Arnhem. We hebben daar al eerder een navraag naar gedaan, omdat wij ook hoorden dat er een groot tekort was aan pleeggezinnen in Arnhem. Dat signaal werd ook door de pleegzorgorganisaties werd dat gegeven afgelopen najaar al. Want wat blijkt, gewoon heel veel van de kinderen uit Arnhem die aangewezen zijn op pleegzorg kunnen uiteindelijk niet bij een Arnhems pleeggezin terecht. En het is ook heel erg moeilijk om pleeggezinnen te vinden voor kinderen. Terwijl die vraag er dus wel is. En dat betekent dat kinderen op wachtlijsten belanden of in instellingen belanden voor wie eigenlijk pleegzorg een veel betere oplossing zou zijn. Dat kan in de eerste plaats dus toe leiden dat in crisisgevallen waar snel opvang nodig is, zo'n kind niet in een pleeggezin kan worden opgevangen. En dat betekent dat die kinderen in veel minder persoonlijke en veel minder huiselijke situatie in een instelling terechtkomen. Dat is voor de meeste kinderen niet de beste oplossing. Mm-hmm. Het kan er ook toe leiden, het feit dat de pleegzorg eigenlijk heel erg onder druk staat. Dat bijvoorbeeld kinderen met een te grote problematiek juist in pleeggezinnen komen die daar niet klaar voor zijn. Dat leidt uiteindelijk dan tot het afbreken van zo'n pleegzorgtraject, een verhuizing naar weer een ander gezin of een andere instelling. En die kinderen hebben geen vastheid en geen gezin waarin ze kunnen opgroeien. En dat leidt uiteindelijk ook toe dat de problematiek van die kinderen natuurlijk eerder erger dan minder wordt. Wat zou nou de oplossing zijn? Wat moet je hier nou aan doen als gemeente? Nou, je moet om te beginnen moet je zoveel mogelijk pleeggezinnen zien te werven. En je moet ook de pleeggezinnen die er zijn voldoende begeleiden. Dus dat moeten we ook samen met die pleegzorginstellingen echt goed oppakken. Dat waar mogelijk die gezinnen goed begeleid worden. Wat verwacht u van antwoorden van het college? Want u lijkt al een redelijk helder beeld te hebben van de situatie en ook wel de oplossingsrichtingen. Wij kennen in algemene zin de situatie en de oplossingsrichtingen. We weten niet hoe de situatie er in Arnhem precies voor staat, om hoeveel kinderen het precies gaat. We weten ook nog niet wat er op dit moment met de pleegzorginstellingen en door onze gemeente al gedaan wordt aan oplossingen. Dat zijn de dingen waar we ook naar vragen. Mm-hmm. En we willen die informatie ook graag gebruiken om in de komende debatten over de jeugdzorg in Arnhem een goed gesprek met elkaar te kunnen voeren over hoe we dus zoveel mogelijk kinderen de best passende zorg bieden.